Hallo iedereen, dit is Bjorn, oftewel Blevius, en welkom bij de weer een nieuwe aflevering van Let's Play Train Simulator 2016 met Blevius natuurlijk. Vandaag gaan we rijden op een hele mooie, in een hele mooie Mat 64 op het, was het de Zeeuwse lijn is dit, of eigenlijk Zuidwest-Nederland zoals het nu heet, versie 1.45. En we staan momenteel in Lage Zwaluwe. En dan gaan we hier even de deuren gaan wij openen. Zo. Het geluid staat even bijzonder hard trouwens. Even wat zachter. Ik zit eens even te kijken. We doen even natuurlijk de richtingsschakelaar naar voren hier. Oh, dat is in de bedoeling. We wou bijna al de tractieschakelaar naar voren zetten. Wij zetten natuurlijk even onze koersborden zetten wij op. Hoe heet dat? Op Roosendaal. Roosendaal, hartstikke mooi. Die is wel te vinden, gelukkig. En eens even kijken. De frontzijne moet uiteraard nog even aan. En ligt dat nou aan mij of zie ik hier gewoon... Zie ik hier nou gras op het rails, liggen? Zie je wel, ligt hier gras op de rails? Tot hier. Maar misschien groeit in het echt ook wel gras. Wie weet. Dat weet ik natuurlijk niet zeker. Ik ken dit hele stukje niet zo heel erg goed. Maar het is wel een heel leuk stukje rijden, al zeg ik het zelf. Gingen deze hefbomen ook naar beneden? Nee, deze niet. Alleen die van mij gingen naar beneden. Wat op zich best wel klopt. Ik bedoel, we staan daar niks voor niks. Als het goed is, morgen zometeen mogen wij vertrekken. Ik zal de ATB vast in de cabine even aanzetten. Dat horen jullie niet, maar ik heb net even op u gedrukt. En het stadje waar we momenteel zijn heet Lage Zwaluwe. En dat ligt in de gemeente Moerdijk. Aan de spoorlijn Dordrecht-Breda. Het station ligt iets ten noorden van de afsplitsing van de lijn Roosendaal. En het is geopend in het jaar 1883. Van west naar oost liggen er afgezien de rangeer- en goederensporen op het spoor voor de noordelijke richting naar de HSL Zuid. Oh, we mogen trouwens vertrekken. Oh, er rijdt ons even een goederentrein voorbij, hè? Laten we die dus even flink gaan inhalen. Maar dat lijkt me wel even een goed idee. Ik wil niet dat een goederentrein van ons gaat winnen. Slaat nergens op. Eens even kijken. De sporen van en naar Roosendaal, een perron. De sporen van naar Breda en nog een perron. Ten noorden van het station is een flyover voor de overgang van en na twee sporen over de sporen van naar Rotterdam heen. Goeiedag, zeg hij. En dan gaan we over Lage Zwaluwe. Ja, dacht je serieus dat je ons kon inhalen? Dat is mooi verkeerd, meneertje. Je ziet ook waar ik meteen hele mooie rails heb liggen. Dat zijn van die HD-tracks, zijn dat. Die liggen hier wel mooi. Ik vind HD-tracks sowieso mooier dan de rails die er nu liggen. Dus zodra... Daarom dat ik graag de HD-tracks. Ik heb gewoon sowieso een voorkeuze voor de HD-tracks. Dat is bij mij nooit heel erg anders geweest. Dus. Nou, dat is de firm. Ik heb trouwens het een en ander heb ik moeten veranderen aan het scenario. Want op de een of andere manier ging het... ja, toen ik het scenario wou spelen ging het niet meteen helemaal goed. Op de een of andere manier kwamen er een paar errors voorbij. En nou ja, dat is op zich niet zo heel groot probleem. Dus ik heb de trein even aangepast. En toen ging het al stukken beter. Aan deze kant is het een beetje kaal. Maar aan de andere kant, als je hier kijkt, is het op zich wel mooi. Leuk bikkie hiernaast. Hij vindt het altijd wel, de Zeeuwse lijn heeft altijd wel iets hoor. Ik bedoel, ik weet niet wat, ook gewoon deze leuke portalen. Er zitten hartstikke leuke portalen dit. Ik weet niet waarom ik dat zo leuk vind, maar het is gewoon een keertje wat anders. Net zoals die portalen die je bij, of die bogen die je bij het gooi hebt. Die zijn ook altijd zo leuk om naar te kijken. Ja. Ik snap dan alleen niet waarom hier overal van dat gras ligt. Ik weet niet of dat gras dan een foutje in de route is, of dat het daadwerkelijk in het echt ook gras ligt. Ik heb geen idee. Klik even een leuk screenshot.
controles in de buurt van de spoorwegovergang als ik het zo zie. Ja. Kunnen we hier gaan staan eigenlijk zo. Is ook wel leuk om even zo de trein natuurlijk te zien passeren. Hop, jezus. Dat ging een klein beetje sneller dan ik verwacht had eigenlijk. Hé, hey, waarom is mijn... Oh, dat heeft met mijn raildrive cap te maken. Dat kan misschien zijn waarom die op nul is gesprongen. Nou, dat maakt op zich niet gek wel uit. Zometeen komen we aan bij station Zevenbergen. Station Zevenbergen, dames en heren. Oh, volgens mij is het spoor hier een beetje verborgen onder de grond of zo. Oh. Moet remmen. Maar ik weet niet, deze route heeft gewoon, ik weet niet, het heeft een bepaalde sfeer erin zitten. Ik weet niet precies hoe ik het uit moet leggen. Maar er zit gewoon een of andere leuke sfeer zit in deze route. Momenteel komen we aan bij station Zevenbergen. Wel trouwens grappig dat de seinen midden op het perron staan. Kijk, zie je? De seinen staan hier gewoon midden op het perron. Ik ga er maar vanuit dat het normaal is. Is met dit zijn ook zo, het staat ook hier. Door gewoon de deur open. Maar hoe zit dat dan eigenlijk? Is het normaal dat er seinen hier zitten? Misschien moet ik eens een cabinevideo gaan kijken. Want hier staat ook een sein namelijk. Er staan hier gewoon twee seinen kort achter elkaar. Kijk, er staat hier een sein. Hier. En daar staat er eentje. Vrij, ja, heeft natuurlijk misschien met de wissels te maken, hè? Ik denk dat het iets met de wissels heeft te maken. Of ik mis hier gewoon een sein, dat kan ook. Ik had het wel vrij normaal gevonden als daar een sein stond. Omdat hier ligt ook een wissel. Nou ja, misschien moet ik eens een cabine video gaan kijken. Misschien loopt maar wat te blaren of zo. Dus kijk eens dat het heel anders is. Een foto. Ja, deur gaan toch dicht. Even de rem er vanaf. Zo, laat deze trein een klein beetje in beweging komen en daarna kunnen we volledig tractie geven. Wat zie ik hier staan? Want we hebben natuurlijk de readme hebben we erbij gekregen bij de Zeeuwse lijn, of de Zuidwest-Nederland. Is hij weer losgeschoten, ja? Zo. Dat doe ik gewoon zo. Hoppakee. Wat ik hier staan over Zevenbergen. Zevenbergen ligt in de gemeente Moerdijk aan de spoorlijn Rotterdam-Antwerpen en is geopend in het jaar 1854. Het station heeft een stationsgebouw wat vroeger werd gebruikt werd als woonhuis. Het station zelf telt twee sporen en ook twee perrons. Het gebouw is een rijk monument. Het NS-loket is in 1997 gesloten. Kaartverkoop vindt plaats via twee kaartautomaten. Ja, dat is op zich wel vrij logisch dat het inderdaad via kaartautomaten stinkmolen gaat. Het was dus vroeger een woonhuis. Dat is op zich best wel grappig dat het vroeger een woonhuis was. Dat zie je misschien nog niet zo vaak meer. Hé, hey, daar komt toevallig net, volgens mij staat een 1800 wat daar langs komt. Ja, een 1800. Met donders veel wagons, zoals je ziet. Prima zo. Momenteel dus onderweg naar station Oudenbosch. En na station Oudenbosch gaan we door naar Roosendaal. En daar houdt onze reis op bij Roosendaal. Even kijken, wij zijn momenteel hier. En wij gaan hier naartoe. En daarna gaan wij daar naartoe. Naar spoor 3B. Ja, compleet vrij. Nou ja. Het is maar goed ook dat hij compleet vrij is, hè. Ah, dit is wel een hele leuke lijn trouwens om met een mat 64 te rijden.
bedoel, je toch niet rillen. Je hoeft toch niet dondersnel hier te rijden. En misschien ook wel grappig om te weten. Ik ben een paar weken geleden ben ik hier nog vrijwel in de buurt geweest. Ik had toen een leuk dagje buitendienst. En toen moest ik, kijk wat je hiernaast ziet, dit hoort volgens mij de snelweg te zijn. Ik weet het niet geheel zeker. Maar eerst moest ik naar Eindhoven in. En vervolgens moest ik naar een plaatsje in Zeeland, waarvan ik de naam eigenlijk een klein beetje vergeten ben. Maar ik moest wel onder de Kilt-tunnel door. Voor mij de Kilt-tunnel. En mijn navigatie was me gewoon een beetje aan leiden, lalala. En ik had nog nooit in Zeeland gereden, tenminste op dat stukje niet. En in één keer zag ik allemaal van die hefbomen. Ik dacht van, wat nou hefbomen? Is dit een tolweg of zo? Nee, er bleek gewoon een tolbrug bleek dat te zijn. Ik dacht van, oké, lol. Ik dacht van, moet ik serieus betalen, ja, om onder die tunnel door te gaan? En het schijnt ook dat mensen daar serieus gewoon, hoe heet dat? Abonnementen voor hebben. Nou, er komt nog even een soortgenoot, komt er langs een Mat 64. Oh, die heeft nog een vrijheidstrein erachteraan zitten. Maar wel vrij bijzonder, die zie je natuurlijk niet zo vaak hier. Een vrijheidstrein niet. Nou, komen we zo meteen in de buurt van zo'n oude bos. En daar zien we het rembordje al. Ook nog steeds groeit hier gras over de wegen in schijnbaar. Nee, ik ga niet al te veel haten. Tenminste niet op een route die net hier lekker vers binnengekomen is in ieder geval. Oh, wacht even. Bakbotjes. Zo, doen we de deuren open in Oudenbos. Eens even kijken, wat staat hier over Oudenbos? Station Oudenbos is gelegen in de Brabantse plaats Oudenbos. Nee, zou je denken. Sprinters in de richting Roosendaal en Dordrecht, Rotterdam, Den Haag houden er halt. Er zijn zowel onbewaakte fietsenstallingen als fietskluizen aanwezig. Verder zijn er een parkeerplaats voor auto's, een bushalte en een taxiplaats. Er is ook een openbaar toilet aanwezig. Ook is er een kiosk voor versnapering. Het NS-loket is op 14 februari 2003 gesloten. Kaartverkoop vindt plaats via een automaat. En er zijn palen voor de OV-chipkaart. Ook allemaal weer vrij duidelijk lijkt me natuurlijk. Even de gordijnen een klein beetje dicht doen. Nee, ik wil de remmers lozen. Nou, kunnen we even kijken of dat klopt natuurlijk. Even zien. Hoppakee. Even kijken. Er zijn parkeerplaatsen voor auto's. Daar inderdaad. Een taxistaarplaats. Nou, dat zal er wel hier zijn, denk ik. Of hier. Bus. Kan ook. Maakt er op zich niet helemaal gek van uit. Zo. Ik wil het even mooi op hebben. Zo. En dan gaan we nu op weg naar Roosendaal. Eens even kijken. Station Roosendaal, dat is geopend met de inbruikname van de spoorlijn Antwerpen-Lange Zwaluwe. Op 23 juni 1854. Op 3 mei 1855 werd de verbinding naar Breda en naar Moerdijk geopend. In 1872 verlengd naar Dordrecht-Rotterdam. En in Roosendaal hoorden buiten de steden het westen en midden van Nederland tot de eerste plaatsen die een spoorverbinding kregen. Oh, recht snel. En het was de eerste stad
van Noord-Brabant met een station. Wauw, die zullen zich helemaal speciaal hebben gevoeld, denk ik. Die ging natuurlijk helemaal compleet uit hun dak omdat ze een station erbij kregen. Maar dan zeg ik, kom op jongens, even een beetje terug naar die goede kilometertjes alsjeblieft. Zo. Dan moet het goed gaan totdat we eigenlijk in Roosendaal zijn. In ieder geval is natuurlijk de bouwer weer flink bezig geweest met het in elkaar zetten van dit mooie pakket. En deze ontzettend mooie route natuurlijk. Ja, dat is natuurlijk altijd wel een iets waar je natuurlijk hartstikke blij mee bent. Ik zag hem toevallig... Ik zag toevallig dat op Treinpunt zag ik van... Nou, de nieuwe route is gereleased jongens. Hij staat al klaar voor de download. Ik dacht van, nou... pak je kans Bjorn, dan kun je zo snel mogelijk de boel opnemen. Dus ja... Ik zag net een ding met 80 voorbij komen, maar ik zie hier nergens... Oh! Duidelijke taal! En dit is zelfs afremmen naar 40. Oké, okay, geen probleem. Ik wou zeggen, ik moet wel de minimale... Kijk, wat ik nou ga doen is eigenlijk gewoon heel minimaal remmen. Nou, dat kan eigenlijk niet. Want hier een waltakker namelijk. Ik kan niet zomaar minimaal gaan remmen. Dat is niet netjes. Oh, toch wel ja. Kerel, doe rustig. Even iets sterker remmen. Komen we zometeen aan bij een gedeelte dat voor 40 km per uur bedoeld is. Groen knipperend zijn is sowieso passeren met 40 km per uur. Zo. Hartstikke mooi. 40 km per uur. Vooral niet overschreden. Nee, heb ik niet. Even een klein beetje tractie geven. En dan gaan wij stoppen op spoor 3B. Voor mij zijn we nog redelijk op tijd hier, best wel. Kraken dat ding, joh, niet normaal. Maar ja, mat hè. Hoppakee, nice. Zo dames en heren, en dan komen we nu aan op ons eindpunt, station Roosendaal. Vergeet bij het verlaten van de trein natuurlijk niet je eigendommen en reist u met de OV-chipkaart, wat ik een klein vermoeden heb van wel. Vergeet dat vooral niet om uit te checken. Zo. Goed, dames en heren, nogmaals. We hebben momenteel station Roosendaal hebben we netjes bereikt. En ik wil u heel erg bedanken voor het kijken naar deze episode. Als u hem leuk vond, doe dan even een blauw duimpje omhoog. Als tevens een leuk comment voor de volgende keer. En wil je graag meer van mijn episode zien, dan kun je uiteraard gewoon abonneren op mijn kanaal. Dames en heren, nogmaals, iedereen bedankt voor het kijken. En tot de volgende episode. Tot ziens. Dag.